Goedemiddag, dames en heren. Goeiedag, goeiedag, goedemiddag. Allemaal hartelijk welkom hier vanmiddag. Je hebt natuurlijk al een heel deel van de dag erop zitten. Een geweldige boerenbroeloft gehad vanmorgen. Echt leuk om de opzet te huren hier. Wat je ervoor gedaan hebt. Echt chic, geweldig, vervingend. Fijn als Blaaskapel de Flippers uit Itteren. Onder leiding van onze dirigent Geert Hofkamp. Om hier natuurlijk te mogen beginnen vanmiddag. En we hebben al een paar deuntjes gespeeld. En we weer met de Beim Zeeweer Polka.